19 en 21 september vinden de algemene politieke beschouwingen plaats in Den Haag. Lodewijk Asscher, een scherp formulerende oppositieleider of een keurige bestuurder met een zwak profiel? Lodewijk Asscher is een sterke debater. Hij bereidt zich goed voor en is heel goed in staat om met scherpe formuleringen en zorgvuldig gekozen voorbeelden zijn standpunten duidelijk te maken. Zie hier een voorbeeld van een interruptie bij premier Mark Rutte. Want de wetenschap is het hierover eens. Het is een idioot voorstel. En tot nu toe heeft het kabinet één studie aangehaald waar inderdaad staat die dividendbelasting is misschien niet zo'n goed idee. En ik vroeg van wanneer is die studie, want dat zei de heer Rutte er niet bij in november. Hij weet ook niet van wanneer die studie is waar hij zijn beleid op stoelt. Die studie is uit 1984, voorzitter. Toen zat deze man gewoon nog op school. Stond de Berlijnse muur nog. Toch heeft Lodewijk Asscher ook een zwakte in het debat. En dat is zijn imago van de keurige grachtengordelbestuurder uit Amsterdam. Het is moeilijk in te zien hoe Asscher de stem van de gewone man of vrouw op links kan vertegenwoordigen. Hoe die er namens hen kan staan. En daar ligt precies de uitdaging voor Asscher. Lukt het hem om de oppositieleider op links te worden? Vond je dit nou een leuke en interessante video? Dan kun je hem allereerst hier beneden liken of anders. En misschien zelfs beter, je kunt je hierboven abonneren op ons YouTube kanaal.